Goejoen en welkom bij het Noordelijk Filmfestival bij Omroep Friesland Televisie. Dit festival wordt het on te mij snijden en je kunt hier hinnen van de mooiste films en ik voor muziekoptredens. Het festival wordt houden hier in de Harmonie en ik in Filmhoes Slieker bij het Fries Museum en in het nagelnije poppodium Neushoorn hier in Ljouwert. En wij binnen de 3 dagen bij. Wij laten films zien, wij praten met beziekers, wij praten met filmmakers. En de film van deze joen die we dadelijk zien laten is King of Devil's Island. En dat weer de openingsfilm in 2011 van het festival. Jacqueline Schrijver, directeur van Film in Friesland. Er worden zo'n 150 films hier vertoond op het filmfestival. En een hele grote daarvan komen uit Scandinavië. Waarom doe je dat? Nou, wij vinden het belangrijk om een focus qua programmering aan te brengen in ons filmfestival. Omdat er heel veel filmfestivals zijn die gewoon breed uit de hele wereld programmeren. En wij vinden de band tussen het noorden en tussen Friesland en de Scandinavische landen en de Baltische Staten vinden we eigenlijk heel erg voor de hand liggend. Ja, dat leidt voor de hand, maar hoe zit dat precies? Want dat gevoel gaan hele protte mensen wel, maar ja, waar zit het hem dat in? Ja. Nou ja, je zegt het denk ik precies goed, hè? Dat gevoel hebben veel mensen wel. Maar Friesland is natuurlijk een mooi en open landschap waar ook wijsheid nog is. Dat zeggen veel Nederlanders natuurlijk ook over Friesland. En dat heb je in de Scandinavische landen natuurlijk bij uitstek. Dat is allemaal nog veel groter. Ik denk dat Noorderlingen en Friesen ook heel erg nuchter zijn. En dat hebben de mensen in het noorden soms nog veel sterker dan wij. En ik denk dat dat heel erg goed aansluit. Als je naar het zuiden zou afzakken als filmfestival, dan denk ik dat we veel meer uit te leggen hebben aan ons publiek hier in de regio. En dan kom ik een hele protte films uit Scandinavië. Ja, dat is onze focus. Dus het grootste programma is zo'n 40 stuks Scandinavische en Baltische staten. En kom ik de beste films uit Scandinavië, is dat zeker? Dat is denk ik heel moeilijk om dat als statement te zeggen. Want er zijn natuurlijk heel veel goede films die in Europa gemaakt worden. Maar Scandinavië zet zich de laatste tijd natuurlijk wel heel erg op de kaart. Ook met series. Hè. En daar zijn ze echt heel goed in. En wij vinden het werk van de Scandinavische filmmakers over het algemeen erg goed. Wat vind je ervan dat wij die films nou op de Friese televisie zetten? Nou, ik vind het geweldig. En ik ben ook heel erg blij met die samenwerking die we nu aangaan. En ik vind het mooi dat het Friese publiek ook die Scandinavische films kan zien. En dan morgen uit de Nieuwe Noordelijke Oogst. Omdat niet iedereen vanzelfsprekend naar ons filmfestival toekomt. Er zijn vast ook mensen die naar de omroep kijken die misschien niet in staat zijn om te komen. Of die denken, ach, festival, nou dat is eigenlijk niks voor mij. En dan laten we eigenlijk nu kleine partjes zien van wat we hier doen. Ja, je hebt zo'n 20.000 bezoekers per jaar ongeveer? Ja, vorig jaar hadden we 20.000. En dat is ook een getal wat we graag nastreven. We zeggen er altijd wel bij, van het gaat ons heel erg om de kwaliteit van het festival. Dus stel dat er minder bezoekers zijn, dan is het niet meteen zo dat voor ons Leiden in last is. Het zou jammer zijn. Maar het gaat er ons om dat we een goed programma neerzetten en waar de mensen van genieten. Juist weer de openingsfilm. Ja. Een Belgische film, een hilarische film. Ja. Ik dacht dat een hele grote mensen het een hele leuke film vonden. Ja. Heb je hem daar bewust van gekozen om een lichte film als openingsfilm? Ja. Nou, kijk, Fredo zoekt natuurlijk altijd naar een goede film voor de opening. Ja. En die heeft altijd een aantal opties op het oog. Maar dan heb je ook te maken met, is die film op tijd klaar voor onze opening? Kunnen we hem dan ook krijgen? Dus dat weegt allemaal mee. Maar een openingsfilm is altijd heel bijzonder, omdat we natuurlijk een grootse openingsavond hebben. En deze vond zij erg goed passen, inderdaad, omdat die hilarisch is. Belgisch, dat is natuurlijk ook een onderdeel van ons, Cinema van de Lage Landen. En in de film reist het gezelschap natuurlijk echt naar het verre noorden. En dat past ook alweer heel goed. Ik vond zelf gisteren, toen ik de film voor de tweede keer zag, verrassend hoeveel linkjes er eigenlijk waren naar ons festival. Hij zelf nog tijd om een protte films te zien? Nee.
Helemaal net? Nee, dat hoort erbij. Het is altijd mooi als je wel een paar films kunt meepakken. Maar ons werk gaat gewoon door. En wij willen ook de samenwerkingsprogramma's goed introduceren. Dus daar maken we allemaal schema's voor natuurlijk. En wij willen dat het publiek geniet. En als het mogelijk is, dan zie ik een paar films. Ja. Nou, ik wens je die en u zal even zelfs een heel mooi festival daar. Dankjewel. Dank u wel, Jacqueline. Graag gedaan. Een heel grote mensen die komen hier naar het festival om 1 of 2 films te zien. Maar ik een heel grote mensen die zo'n haar het liefst begraven in een bioscoopzaal en dan 5 dagen lang zo volle mogelijk films zien. Juist die weer de opening van het filmfestival hier in de Harmonie. En wij zijn erbij. Jantine Weidenaar maken de volgende reportage. Ik wil graag zeggen namens het hele team allemaal van harte welkom. En geweldig dat u er vanavond allemaal bent. Ik denk dat het geen verrassing is als ik zeg dat dit altijd een hele spannende dag voor ons is. En dat is het ook vandaag weer. Er wordt zoiets uitgedeeld. Ik wil heel graag dat jullie daar het plekje voor gebruiken wat daarvoor bedoeld is. En dan wil ik graag dat we gezamenlijk, en dan geef ik dat aan, dat jullie gezamenlijk als publiek het filmfestival openen. Wij verklaren met z'n allen dit filmfestival voor open! Voornamelijk zag ik wat Zweedse films en Noorse films. En dat spreekt mij altijd wel heel erg aan. Dat vind ik wel leuk. Dus ik heb even een klein beetje gekeken, maar ik denk wel dat er wat tussen zit. Jullie zijn de komende dagen wel onder de pannen? Nou, ik denk het wel. Ja, wel heel erg leuk. Ja, een leuke locatie. Dus, waar zie je het meeste naar uit? Nou, toch de foodafdeling wel. Het zijn kleine korte filmpjes, ook van mensen hier uit het noorden. Zitten er ook tussen. Dat soort dingen die wil ik wel graag zien. Ja. En hoeveel uren besteed je dan hier op het filmfestival? De vorige jaren ongeveer 4 films, 5 films. Maar ja goed, het aantal uren dat je hier rondhangt is dan wel wat meer natuurlijk dan dat. Ja, ik ben niet iemand die 17 films gaat kijken. Nee, dat word ik helemaal knettergek. Dat ga ik niet doen. Hoe is je tarieting dan? Het filmfestival komt eraan en hoe gaat dat dan bij jou thuis? Nou, dan zorg ik dat ik zo gauw mogelijk het programma inschenk in. En dan zorg ik wat trailers en ik lees wat stukjes over die films. En dan zorg ik welke film wat mij aanspreekt. En wat mij aanspreekt, daar bestel ik een ticket voor. Waar ga je dadelijk in? Out of Nature. En ik weet niet heel precies, ik lees een IJslandse film. Lijkt het wel een mooie film, maar mooie natuurbeelden. Het is natuurlijk leuk om te praten over de films die we krijgen hebben. En we krijgen ook tips van Freda Buwalde, de programmeur van het Noordelijk Filmfestival. En van Franke Visser. En Johan krijgt nou een film West, hè? Ja, ik ben krijg bij de film Paradise Strips West. In Slieker. Dat is een film over een knorrige buschauffeur die zijn laatste rit nog eventjes naar Kroatië met een bus vol jongeren. En wie is je eerste film van dit festival? Nee, gisteravond heb ik er al 2 gezien. En er zijn nog een stuk of 17, 18 die komen. Dus, Wauw. Want jij bent een heel trouw festivalganger, hè? Ja, ik ben verslaafd. Ja, ik ben als jonkje van 18, 19 was ik vrijwilliger bij het Fries Filmcircuit in Hippo in de tijd nog. En later was ik een van de eerste vrijwilligers van het eerste filmfestival hier in de Harmonie, de oude Harmonie nog. Met een grote rode trap naar de Schouwburgzaal. Ja, geweldig mooi. En ja, dan roei je zo'n filmfestival. Het is een grote verslaving. En alles moet er verwijken. En je bent naar Noorwegen verhuizen, ja. in Skoftlien. Ja. En toch kom je elke keer weer om. Ja, één jaar heb ik het niet helemaal redden. Want ik had natuurlijk... dat was het eerste jaar van mijn emigratie. Dat is ook het enige festival wat ik helemaal mist heb. Maar daarna
kreeg ik een vaste baan. En dan heb ik ook gezegd van ja, ik wil wel die baan hebben. Maar de eerste week van november ben ik vrij. Ja. Ja, want dat kan niet anders. Dat heb ik ook wel eens tegen relaties zei, toch? Ik zei, ja jongens, ik vind leuke relatie. Maar ik ben 51 weken voor jullie beschikbaar. Ja. Maar die ene week, dan besta ik niet op deze wereld. Dan zit ik in de harmonie. Als je nou eens aan een festival zit elke keer, hoe beleven je dat dan? Dat al die mensen verput. Ik wil hier alleen wezen. Nee, dus ik vind de sfeer hieromheen heel leuk. En je praat met allemaal onbekenden waar je naast zit. Goh, welke film kom je en waar ga je straks naartoe en weer geweest. En dat vind ik leuk. Je maakt makkelijk contacten met mensen. En dat is wel, dat vind ik zelf wel heel belangrijk. Dat houdt de sfeer in een festival. Al is de sfeer wel een beetje veranderd hoor. Want het was vroeger natuurlijk veel alternatiever. De geiten wollen sokken die kwamen hier en er was veel meer plak. En nu heb je ook meer het zaterdagavond uitgaanspubliek. Mensen komen echt het avondje uit even film. En dat was vroeger niet zo. En Fredo, wat is die tip van de dag? Mijn tip van de dag is de film De Grote Zwaan. Een Nederlandse film van Max Porcelein. En hij had vorig jaar Plan C maken, daar had hij 2 gouden kalveren mee won. De film is net heel groot uitzet in Nederland. Ik denk dat net zo heel veel mensen missioen hebben en dat is best wel jammer. Plan C bedoel je? Ja, en ik hoop dat met deze film nou wat meer losrint. Ik vind dat hij een hele originele filmmaker is. Er zit een bepaalde absurde Nederlandse droge humor in die film. Het is een beetje een misdaadcomedy. Maar ik wilde het nodige drama of tragicomedy, kan het dan ik wil nemen. En het gaat door een schroever die het zijn tweede boek schreef. Zijn eerste boek weer een groot succes, maar het tweede wordt net echt losrennen en hij zit wat in financiële problemen. En dan per ongeluk stuit hij op een criminele ouwrekening. Waar gaat dit over? Wij zijn op zoek naar uw man, Gerardus Franciscus Zwaan. Ex-man. Even rustig, 1 voor 1. Wat is het probleem? Geld? Wat? Hij heeft gisteren zich een akkefietje afgespeeld. Er zit een hele goede cast in, maar Ton Kas en Michiel Romein en Ruben van der Meer. Zo ook bekende Nederlandse koppen. Ja. Dus dat is mijn tip van de dag. En het leuke is dat die regisseur Max Porcelein, die is hier aanwezig op het festival. Hij is een al bij zijn filmvertoning als Q&A. En kun je dus vragen stellen? Ja, precies. Q&A's, questions and answers. Daar kan je vraaggesprek naar jou in van de film. En morgen is De Grote Zwaan Wetterschen. Smitjes om 1:15. Dus daar ben ik nog kaartjes. Dus ik riep meestal gewoon om deze leuke Nederlandse film te komen zien. Oké. Nou, dank u wel Fredo voor deze tip. Verleden jaar waard in de Herkomljouwen het Richard Hageman Aquaduct openen. En ik muzikant, componist Wiebe Kaspers hier daar een optreden. Waar wie nou Richard Hageman? Hij wie een Ljouwerter en de enigste Ljouwerter die het ooit een Oscar won had voor zijn filmmuziek. En het wie in 1939 voor de film Stagecoach van John Ford. En Azing Waldhaus had dit boekje schreun. Oer Richard Hageman, de Ljouwerter componist. Richard Hageman, dat is een Leeuwarder jongen. Hij is hier geboren in 1881. Hij is op zijn 4e, denk ik, naar Amsterdam verhuisd. Dus zo Leeuwarders is hij nou ook weer niet. Maar daarna is hij piano-wonderkind geworden. Dirigent in Amerika. Hij is later filmcomponist geworden, muziek voor westerns heel veel. En hij heeft een Oscar gewonnen. From the adventures of these American frontier characters, John Ford has created a truly great motion picture. Hij heeft een aantal films gemaakt met John Ford. Of John Ford maakte de films, hij maakte de muziek. En dat zijn ook de bekendste. Fort Apache is een hele beroemde. Stagecoach is een hele beroemde. She Wore a Yellow Ribbon is een hele beroemde. Het zijn een stuk of 5, dacht ik uit mijn hoofd, films met John Ford waar hij de muziek voor heeft gemaakt. En dat is een beetje van die westernmuziek. Als je het nu hoort, dan denk je, ja, zo klinkt muziek van Amerikaanse westerns. Maar daar kun je voor zeggen, daar heeft hij een beetje de grondslag voor gelegd. Samen met John Ford, die nogal van traditionele muziek was.
Heel theatraal en dus juist heel melodieus. Ik denk dat hij 30 jaar later opgroeit wie dat hij dan in de jazzmuziek en lichte muziek heel veel, of dat hem dat echt line hier. Maar dat is juist wel waarom hij zijn composities. Als dan een klassiek zangeres versen van hem zongen juist, dan is juist dat zij volle meer theatrale bewegingen en emotie erin laat als bij orencomponisten. Er is een film die heet The Three Godfathers. Dat is een soort kerstverhaal in een cowboy setting met een babytje. En die wordt gevonden door 3 cowboys, weet je wel, 3 wijzen zogenaamd. En daar achter de piano daar zit Richard Hageman te spelen. Dat is natuurlijk heel grappig. Dat vind ik een superleuke scène omdat je hem daar ziet. Filmmuziek is een heel interessant spectrum. Het is een soort dienende muziek. Het is niet muziek die op zichzelf staat, maar het is muziek die iets moet voortbewegen. Die actie nog meer vaart moet geven, of die spanning moet geven, of die sfeer moet maken. En ja, filmmuziek is een heel interessant genre. Richard Hageman. En morgen om 11:03 in Poppodium Neushoorn zal de filmmuziekdeskundige Catherine Kellinek een lezing jan over de Ljouwte componist Richard Hageman. Mirjam de Wit, regisseuse, is hier. Leuk dat je er bent. En toen bent mijn nieuwe film aan de gang? Ja, klopt. We zijn nu druk in de Loerdes-Nijbewerking en de laatste ding. Wij van Simmen draait in grotendeels in Volendam en voor een deel in Noorwegen. Ja, in Noorwegen. Waarom? Nou, de film gaat over een Volendammer, Johan, die had 15 jaar toen daar een brand was in het café Het Hemeltje. Dat meemaken het samen met zijn beste vriend. En daarna is hij vertgegaan en is hij naar Noorwegen gegaan. En Sara. Jeg passet så ikke hans briller. Må du slutte å prøve. Du bestandig skal du legge det opp litt tull med det. Det må være lov å tørre. Nei, det er jo forelst. Se på forelst. 15 jaar later wordt er veromroepen door familieproblemen en moeten wij waarom naar Volendam. En komt er daar eigenlijk zijn beste vriend van vroeger en alles van vroeger weer zien. Ja, en waarom had je van dit onderwerp gekozen? Nou, het is dit hier echt 15 jaar geleden dat die brand wie in Volendam. En daar hebben we het eigenlijk helemaal niks mee dienen daar. En ik heb van tevoren, voordat we mij begonnen, want ik vond het wel heel spannend. Kijk, ik wil even googlen of er net regisseurs in Volendam werden die op de film zo'n kennen meidje. Maar er zijn helemaal geen filmmakers, er weten eigenlijk alleen zangers. Toen dacht ik, ja, als dan in het wamen, dan liet ik er dan eens in duiken. Maar toen had dus ik voor deze film in Noorwegen aan het filmje West. Ja, in Lofoten, helemaal bob in Noorwegen, in Nusfjord. En wat had je toen met Scandinavië? Nou, ik ben er wel gek van persoonlijk. Ik heb er eens een jaar gestudeerd. In Zweden, in Sundsvall. En ja, sinds die tijd heb ik gewoon een hele zwiere zwakke voor die landen eigenlijk. Qua taal heeft het best wel wat van het Fries. Dat het oud-Zweeds en het oud-Fries bijvoorbeeld lieken het op elkaar. En het Noors liek het weer heel erg op het Zweeds. Je versteert er best wel volle van. En ik qua een soort van de manier hoe het ze mij emoties omgaan, dat is ik best wel Fries, denk ik. Best wel nuchter is als het Italiaanse films is, daar hebben we het alles als een soort van opera helemaal grut uitspelen. En in Scandinavische films gaan ze er eigenlijk een beetje op de Friese manier mee om. Dus ik denk dat het heel herkenbaar is. Nou hebben wij Joen King of Devil's Island als film van de Joen bij ons op televisie. Een Noorse film. Daar is die film Sjoen. Waar gaat die over? De film is ik baseer op een wierbad verhaal. Het gaat over Bastoy, dat is een eilandje waar in het begin van de vorige eeuw een tuchthuis wie voor jongens die heropvoeden werden moesten. En die gaat eigenlijk over een nieuwe jongen die komt en die had dus het mogelijk bij voetbal en dan ja, over een opstaan op dat eiland. Een film die iedereen zien maakt, denk je?
Ik denk het wel, ja. Ik ben blij dat je hem uitstuurt. Het is een hele mooie film en ik denk dat weinig mensen Scandinavische films sjuggen. Dus dat het een mooie kans is om zo'n mooie films te zien op televisie. Wat is er zelf nog aan dit festival? Waar is nog heen? Ik zou Sammy en ik nog naar een paar Scandinavische films. Ik kan nog net zo goed kiezen, want er draaien er nou een paar tegelijk in het volgende blok. Dat ik met Sammy en even in de mutten welke het wordt uiteindelijk. Oké, nou dankjewel voor het gesprek Mirjam en een fijn festival. Bedankt. En er is hier ook live muziek op het Noordelijk Filmfestival. Montejoen bij Geliek speelt hier deze band uit Nijmegen, The Mountain States. En deze band speelt hier Montejoen in de foyer van de Harmonie. En voor alle informatie over het Noordelijk Filmfestival, check op de website. Dit weer van Joen. Morgen ben we er weer om 9 uur met dit programma vanuit de foyer over het Noordelijk Filmfestival. En we zijn nu aan de film van de Joen, The King of Devil's Island. Ik wens jou een hele mooie film, Joen.